Dami Smith. Cam. Dami Smith. Kaki, wat doe je? Het derde business worden afgerond, koek geen introductie. Mijn flow is de mirakel en mijn woorden de constructie. Die swag is niet aan, dus je flow niet voor consumptie. Ik heb laden aan mijn handen, dus je weet wat ik in druk zie. Ik ga naar het buitenland om buitenlandse praten. Je doet het voor je deur, ik doe aan buitenlandse zaken. Yeah, je kan me splitten, daar geef ik je wel gelijk in. Maar je lijst tegen de mijne, dat noem ik geen vergelijking. Dit is fucking flow. Want je weet het wel, we gaan er rustig op een low. De camera is hier, maar de nigger is hetzelfde. En alles blijft niet hetzelfde. Camera daar en de camera is hier. Camera is daar en de camera is hier. Ik weet niet wat ik praat, maar ik heb gewoon plezier. En als ik money zou krijgen voor dit, was het een plezier. Je weet het zelf toch? Al die flikkers die kijken en denken, oh, hoe is die klootzak daar? Wij doen het dan, oh je moet aan mama, wat gaan we? Ja. Riba is blok, Riba is spot. Die fucking goons na ting in fucking Glock. Ik ben een mooi boy, dus nog op de goon. En deze man weet zelf wat we dan fucking doen. Geld, money, cash. Jullie praten trash. Niks in de hand, niks in de hand. Want er is niks aan de hand, er is niks aan de hand. Zeg al die mannen, er is niks aan de hand, er is niks aan de hand, er is niks aan de hand. Al die mannen weten niks, er is niks aan de hand. Riba in flow, Riba Uchaiba. No está fumando un cheiba, Riba hash, Riba tabaka. Die Suriname zegt, hey, ik ben wakka. Waar is mijn tabaka? Wanneer krijg ik wakka? Ik heb geen money voor je, dus weten dat ze wakka. Dat is toch? Rustig op die straat die. En die Marokkaan die zegt hier, ik heb wat aanzien. Ik wil een 5 kilo kwijt in de dans. Ik zeg, weet je wat, waar moet het heen in de dans? Nederland wil neuken, uitkering geven. Fuck die shit van die geld, dan kan ik echt niet leven. Fuck die shit, want ik ben op mijn paper. Jullie niggas kijken, maar die niggas die zijn haters. Dus ik lach op die flow. Als de man zegt, goddamn, dit is zo. Mama said, number 6, no. But some of them said, no. Flow for the peace. Coming at the public when you say. Dat is een vocabel.